Zeg Peter, zien wij hier het begin van een nieuw duo, de nieuwe Common Limits? Nou, zou wel leuk zijn. Nou, dat geloof ik niet. We blijven allebei hetzelfde doen. Maar dit is eigenlijk een uit wederzijdse genegenheid geboren. En Marjan heeft net een nieuwe cd gemaakt. En toen ze de plannen maakte voor die cd, heeft ze mij gevraagd of ik liedjes voor haar had. Die heb ik haar gestuurd. En ze heeft er diverse opgenomen. En eentje ervan was dit liedje. Jij bent een wonder. En toen besloten we om dat samen te doen. Het duet staat ook op het Duitse album. Dat heet dan Du bist ein Wunder. En in het najaar, ik denk november, december, komt hij in Duitsland uit. En dan mogen wij vermoedelijk, en bijna al zeker 99,9% in dat mooie programma Muzikantenstadel en in Welkom met Carbonebel met dit nummer zitten. Daar ben ik heel trots op. Hoe is die Duitse titel? Du bist ein Wunder. Hoe komen ze erop? Als producer en songwriter heb ik in Duitsland nogal wat gescoord. Onder andere Nico Haak. Met Schmitschenschleicher. Schmitschenschleicher, dat is nog steeds een heel gekend liedje in Duitsland. Het Duitse Foxy Foxtrot. Bots met 7 dagen lang, 7 dagen lang. En niet te vergeten, alles geproduceerd van Helmut Lotti. En dat is dagen geweldig geweest in Duitsland. Maar Jan, is het inderdaad het begin van meer duetten met Peter? Of is het echt een gelegenheid? Ik denk gewoon echt een gelegenheid. En misschien zeg nooit, je weet nooit. Hangt van het liedje af. Hangt van het liedje af. En de gelegenheid, ja, Juist, precies. Juist. Ja. En wij zijn vrienden en we blijven voor elkaar gewoon gaan.